In Railway gaan we vandaag naar het dak van Europa, naar de Franse Alpen. Per spoor doorkruisen we de regio Savoie-Mont Blanc, dwars door een betoverende bergwereld richting de hoogste berg van Europa. Onze reis door de Alpen begint in een van de valleien van het departement Haute-Savoie in het oosten van Frankrijk. Volgens veel Fransen is het een van de mooiste regio's van het land. En dat compliment geldt ook de provinciehoofdstad Annecy. Annecy is behalve voor de kleinere regionale treinen ook een belangrijk station op de routes naar de grote Franse steden. Hier vandaan vertrekken de TGV's naar Lyon en Parijs. Wij stappen op de trein naar het oosten, richting Saint-Gervais-les-Bains en het Mont Blanc-massief. Op onze route rijdt de TER, wat staat voor Transport Express Régional. De naam die de Franse spoorwegen gebruiken voor de regiotreinen in dit gebied. Vanuit Annecy gaan we naar Saint-Gervais-les-Bains, waarna we met de kleine tramway du Mont Blanc de besneeuwde bergen intrekken naar station Bellevue. Bij het centraal station vinden we Le Fayet, het startpunt van een van de laatste tandradbanen van Frankrijk. De totale route van de TMB is ruim 12 kilometer lang, met een hoogteverschil van bijna 1800 meter. De baan is zo steil dat op 85% van de route in het midden van het spoor een tandrad zit waaraan de trein zich omhoog trekt. De tramway heeft de beschikking over drie oude trams in drie verschillende kleuren en met drie verschillende namen. Anne, Marie en Jeanne. In 1904 worden de eerste meters van de tandradbaan aangelegd. In de jaren daarna bouwen de Fransen gestaag door. En bijna 10 jaar na de start bereiken de eerste passagiers met dit bergbaantje de top. We leggen de laatste meters af tot station Bellevue op 1800 meter hoogte. Vandaag de eindhalte voor sportieve treinreizigers. Het spoor gaat namelijk schuil onder een dikke laag sneeuw die verder reizen onmogelijk maakt. Pas in de zomermaanden kan er worden doorgereisd tot de top, de Nid d'Aigle. Daar vandaan kan de Mont Blanc, de hoogste berg van Europa, worden beklommen.